Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. Het nieuws van vandaag, van deze zondag de 31 augustus. Het zijn de felste tegenstanders van de nieuwe kerncentrales in Zeeland. De stichting Borselen tot de Kern. Maar hoe kijken zij naar de proef met de nieuwe kleine kerncentrale, waar het bedrijf Torizon afgelopen week 10 miljoen euro subsidie voor kreeg? Ja, nou ja, ik vind het in elk geval beter dan doorgaan met die hele ouderwetse kerncentrales. Die hele grote, die veel te veel geld kosten en die ook nog eens een keertje veel te laat klaar zijn. Dus nou ja, richt je dan maar op iets in de toekomst. Ja. Een nieuw soort kerncentrale bij Borselen met als belangrijkste ingrediënt gesmolten zout. Een ander soort kernreactor die op een veilige manier stroom opwekt. En daarbij komen nog 2 voordelen, want de kerncentrale zou kleiner zijn en afval is dan herbruikbaar. Ja, dat vind ik dan inderdaad, als je naar die nieuwe techniek kijkt, vind ik dat hele belangrijke dingen. Inderdaad, het is kleiner en minder afval. En afval is natuurlijk een groot probleem van de grote kerncentrales. De proef wordt uitgevoerd op het terrein van de huidige kerncentrale in Borselen. En het is de bedoeling dat het testen volgend jaar gaat beginnen. Er is meer bekend over het slachtoffer van de brand in de boerderij bij Serranoek vrijdagnacht. Het gaat om de bewoner van het huis. De man is bekend in de omgeving omdat hij de krant bezorgt. De brand was zo hevig dat de brandweer een groot deel van de nacht nodig had om hem te blussen. De politie roept autobezitters in Vlissingen en Oost-Soeburg op om extra alert te zijn vanwege de toename van het aantal auto-inbraken. De daders richten zich voornamelijk op voertuigen waar waardevolle spullen in liggen. Dus zorg dat je die uit de auto haalt, zegt de politie. En de Zeeuwse PVV-kamerleden Raymond de Roon uit Aardenburg en Patrick van der Hoef uit Filipijnen staan bij de komende verkiezingen lager op de lijst dan de vorige keer. Volgens de huidige peilingen blijft de Roon zich ondanks de lagere plek wel verzekerd van een plek in het parlement. Maar voor Van der Hoef is dat onzeker geworden. Duizenden stenen worden in Aardenburg onderzocht door archeologen en vrijwilligers. De stenen zijn bij werkzaamheden in Sint-Anne-ter-Muiden ontdekt en zaten diep onder de grond. Wel, we zitten in een steenloos landschap. Dus geologisch komt er hier in heel de streek rond Aardenburgsluis, de Vlaamse Zwinstreek, Zeeuws-Vlaanderen, er komen geen natuurlijke stenen voor. Dus als we hier stenen vinden, zijn die aangevoerd. En het zijn eigenlijk stenen die gebruikt zijn als ballast tijdens de middeleeuwen om schepen die hier uit Scandinavië, maar ook uit Zuid-Europa kwamen met handelswaar, om die bij te ballasten. Want elk schip moet op een of andere manier geballast worden om een stevige vaart te hebben. En dus die stenen vertellen ons heel veel, hoe banaal ze ook lijken, hoe triviaal ze ook zijn, maar het vertellen ons ontzettend veel over de herkomst van die schepen. Want de stenen werden op zeeroutes langs de verschillende kusten meegenomen aan boord en eenmaal terug in Sint-Anne-ter-Muiden gedumpt als ze niet meer nodig waren. In de 13e en 14e eeuw was Sint-Anne-ter-Muiden een zeer belangrijke plek voor doorvoer van goederen. Voor Museum Cultuurforum Aardenburg juist een reden om iets te doen met deze stenen. We organiseren het vanuit het museum omdat we een Romeins archeologisch museum zijn. Archeologie is dus een heel belangrijk onderwerp voor ons. Dat doen we samen met vrijwilligers uit de omgeving, maar ook uit de rest van Zeeuws-Vlaanderen en uit België. En afhankelijk van de resultaten, als er wat mooie stenen tussen zitten, dan worden die ook in de nieuwe middeleeuwse tentoonstelling verwerkt. Want dat is hetgeen waar we momenteel ook nog aan werken. Kijken of er iemand woont, een schaapsherder bijvoorbeeld. Nee hoor, gewoon een blinde muur. Dus wat ik hier aan het doen ben, de mensen aan het vermaken. Dit is Willem Uilenbroek, eigenaar van zijn Middellandse zeetuin in Buttingen. Een tuin waar Willem al bijna 30 jaar aan werkt. Het is een jongensdroom, hè, dit. Alleen is Willem met zijn 75 jaar niet meer de jongste. Hij zoekt al jaren een opvolger. Zie maar zo jong iemand te krijgen. Want daar gaat het mij namelijk om. Of het een jongen of een meisje is, dat maakt niet uit. Maar ik wil zo'n persoon helemaal meenemen in dit hele proces. Op deze laatste openingsdag van het jaar hoopt hij dat er misschien wel iemand tussen loopt. En anders... Ik zou het toch mooi vinden als een van mijn zoons een keer het licht ziet. En dat ze denken van, oh nou die 2 oude lui hier in Butting, die hebben het zo gek nog niet eens gedaan. Wie weet. Tot die tijd gaat Willem zeker niet stoppen, want de tuin is hem alles.
We begonnen vandaag met opklaringen en ook perioden met zon en droog weer. Maar uit het zuiden kwam in de loop van de dag vanuit België en Frankrijk meer bewolking opzetten en in de loop van de middag viel er ook af en toe wat regen. Vanavond blijft het bewolkt en overwegend droog, maar vanaf middernacht wordt het helder. Morgen wordt het vrij zonnig. Wel komen er later op de dag opnieuw stapelwolken tot ontwikkeling. En misschien krijgen we ook te maken met een aantal buien. Met name wat verder de provincie in is dat het geval. De dagen daarna zien we op dinsdag in eerste instantie ook nog vrij zonnig weer. Maar later in de week hebben we te maken met wisselend bewolkt weer en enkele actieve regen- en soms ook onweersbuien. Vooral op woensdag en donderdag is dat het geval. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht van deze zondagavond. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk ook altijd nog terecht bij ons online, omroepzeeland.nl en ook op de app. Voor nu nog een hele fijne zondagavond.